Zo gaan we de laatste bocht in. Met Everglide Rapida, die nog niets van zijn voorsprong wenst prijs te geven. Sterker nog, bouwt die voorsprong alleen maar uit. 3,5 lengte, 4 lengte voorsprong nu op Kryptonite. Serest ligt in derde stelling en zo zijn we dan in de laatste rechte lijn met nog 100 meter te gaan. En Dickie Hof kijkt eens achterom met Everglide Rapida. Hij mocht op het laatste moment invallen voor Dennis Minema. Hij zal dit een hele fijne invalbeurt vinden, want kijk eens, wat een demonstratie voor Dickie Hof en Everglide Rapida. Ze winnen de vijfde koers. Op de tweede plaats Serest, de derde plaats voor Kryptonite. Closed voor de vierde plaats tussen aan de binnenkant Dexter en aan de buitenzijde Arvid Boko. Dickie, krijg je hem mee? 17-4. Ja, dat was het ging vlot. Zo klokte jij hem ook? Nou ja, nee, maar ik heb de klok niet met mee op glas. Ik heb geen klok mee op glas, maar hij voelde gewoon lekker aan. En op een gegeven moment kon ik mooi in mijn eigen tempo rijden. En het is toch 1600 meter, dus je moet wel een beetje doorrijden natuurlijk. Dit was een hele mooie, waar heel veel mensen van genoten, Dick. Ja, gelukkig ik ook. Dat kan ik me voorstellen. Met dit als resultaat, dames en heren, een grote ereronde. Ga je gang, Dickie, voor Dickie Hof, een man die toch eigenlijk elk jaar zijn winnaar wel meepakt. Hier op Jouren, zo ook dit jaar met dank aan Bas Krebas en Hans Krebas, de eigenaar van deze Everglide Rapida. Hem werd de rit gegund. Geef een applaus, Dickie Hof, hij pakte hem met beide handen aan. Everglide Rapida. Vijftig meter. 30 meter. Vertrokken. Paarden zijn gestart voor de start op de vlag. En het is na de start aan de binnenzijde Everglide Rapida die de leiding neemt. Maar gezelschap krijgt van Serest als ze de eerste bocht ingaan. Daarachter volgt Kryptonite in het buitenste spoor. Gevolgd dan door Elbert H. En dichterbij volgt Dexter die daartussendoor mee gaat galopaden voor Elbert H. Bij het indraaien van de bocht naar de overzijde van de baan. Verder weg in het veld Velten Swan Lake met Einstein. Daarachter volgt dan Every's Wish en aan de start van het veld Gideon of Egypt. Paarden zijn aan de overzijde van de baan waarbij ook Einstein een galopade krijgt. En we afgaan op de stalbocht met aan de leiding nummer 2 Everglide Rapida. Everglide Rapida heeft 3/4 lengte voorsprong op de tweede plaats Kryptonite. Uitgeschakeld nummer 1, galop nummer 1. Einstein is uitgeschakeld, de paarden zijn halverwege de bocht, verder weg zijn rest. Aan de buitenzijde komt naar voren Every's Wish en daarachter volgt Dexter. Die hebben dan voorsprong genomen op Arvid, Boko en een groot gapend gat naar de overige paarden. We zijn weer in de rechte lijn voor de tribune. Bij het passeren van de finishpaal nog 1 volledige ronde af te leggen in de Hodijk Coating BV Hogeveenprijs met nog altijd Everglide Rapida. Glap nummer 7. Albert Haas eruit, Everglide Rapida leidt op de tweede plaats. Volgt dan Kryptonite. Derde positie is voor Serest. De vierde plaats aan de binnenzijde voor Dexter. En die wordt geflankeerd in het tweede spoor door nummer 10 van Every's Wish. Die zakt toch wat terug en Arvid Boko neemt een dienstpositie in. Halverwege de rechte lijn aan de overzijde. Everglide Rapida nu met 2 lengte voorsprong. Op de tweede plaats is het Kryptonite. Serest ligt derde. Duidelijke afstanden tussen de paarden. Op de vierde plaats Dexter en vijfde is dan Arvid Boko. Zesde Every's Wish en zo gaan we de laatste bocht in. Met Everglide Rapida die nog niets van zijn voorsprong wenst prijs te geven. Sterker nog, bouwt die voorsprong alleen maar uit. 3,5 lengte, 4 lengte voorsprong nu op Kryptonite. Serest ligt in derde stelling en zo zijn we dan in de laatste rechte lijn met nog 100 meter te gaan. En Dickie Hof kijkt eens achterom met Everglide Rapida. Hij mocht op het laatste moment invallen voor Dennis Minema. Hij zal dit een hele fijne invalbeurt vinden, want kijk eens, wat een demonstratie voor Dickie Hof en Everglide Rapida. Ze winnen de vijfde koers. Op de tweede plaats de rest. De derde plaats voor Kryptonite. Closed voor de vierde plaats. Tussen aan de binnenkant Dexter en aan de buitenzijde Arvid Boko.